Heel wat oors nou, want de band Jetteaser, dat is een soort boetenklasse in de Friese popmuziek. Ze spelen al jaren, 18 in je besteersal, tenten vol, duizenden fans en haast nooit in de media. Want ze binnen eigenlijk net interviewen, er komt nooit een zinnig woord uit. En daarom hebben we Minke Adema erop afgestuurd en die heeft er eigen tactiek daarvoor, let op. Maar dat was vroeger achter die man van Jetteaser. Nou, we staan voor de oefenruimte van de band Jetteaser. Die staat ook in de top 100. Normaal gesproken leden ze nooit geen vrouwen in hun oefenhak. Maar bij deze wordt er hopelijk een hele grote uitzondering maken voor mij. Want ik kan kratsen bier mee nou. Joehoe! Hoi! Mooi om je mee met te zien. Ja. Wat ben je erop aan het repeteren, hè? Ja, heel droog. Is dit je merk wat? Ja, hoor. Eigenlijk snel, hoor. Ja, het is green. Hoe gaat het? Hoe gaat het? Dat is ook wel. Wat voor ding? Bij de band, mijn optredens en mijn albums en mijn singles en alles. Ik wil alles weten. Ja, volgens mij gaat het wel goed. En waarom denkst je dat? We hebben elke week 4 of 5 nieuwe nummers. Dus dan gaat het wel goed. Verleden hier, 2000 hij in New York was. Maar wat wil de reden waarom je erheen gegaan? Wij wilden met vliegtuig. En je hebt toch, nou, de eerste beste bestemming, dat is naar New York. Ja. Oké, en hoe gaan we het daar gaan? Vind je het leuk? Ja, hartstikke mooi. Wat gaan we er even bij gaan? Gaan we er spelen? Ja, maar wij is flying. Ja, en toen? Hebben we 2 keer spelen. De Amerikanen is onbetrouwbaar. Nee. De vergunning weer dromen toen we op punt te spelen en die hele tent werd hard leeg lag. Dus legal damage. Ja, legal damage. Nee, maar zo, de Friese vlag is een merk en dat hebben we daar geprobeerd wat te promoten. En dat is dus was zo. Dat is ook gelukt. En we hebben er ook bij ons broers, jong. De brothers? Ja. Welke broers? Ja, die man die brandweerauto's. Oh, je brothers, ja. Ja, volgens die brandweerhouders zeg ik net geweldig, hè. Rug erop. Wat kost er jou in die keer? Zet er hierin. Ah, goeiedag. Hoe is dat, senor? Alles goed? Ja. Muy bien. Water. Jetteaser. Ja. Die laatste dag, no? Die laatste dag, dan moeten wij, dan zitten de meesten voor de telefoon uit, hè? Ja. Nou, als wij dan ongeveer rond plak zien zitten, ik en Gas en ik in de blederij op de telefoon zetten. Dat zullen de meesten thuis dan hebben, ja. Nee, we zetten die grote camera erop. Is dat wat? Hou de boel in jack. Ja, ze willen al gek, ja. Jetteaser, ja, serieus bandje. Leden komt? Ja, Oké. ja. Leuk. Ja. We horen je maar hoor. Hartstikke leuk. Dat zou trouwens ook wel een keer beloven kunnen. Als Fries kinderen in de top 10 klimmen, dat zou dan. Kerst nog geen betere beelden verzinnen? Ik ben wel horen beelden. Ja, dat is ik zo. Ja. Oké, dit had ik maar aan Jetteaser. Zo krijg je die jongen dat maar mooi. Ja. Welkom.